Water. Oh shit! Godspeed! Oh my god! Oh my god! Morgen, en leuk dat je kijkt. Dit is een nieuwe vlog hier vanuit Duinderel. We zijn vandaag in Duinderel. We zitten hier op de Rode Baan. We zijn weer in Duinderel, jongens. En dan zou je jezelf afvragen, waarom zit je nou in de Rode Baan, Quint? Wat doe je hier? Nou, mensen. Meestal gaan we één keer per jaar naar Duinderel. Gewoon voor de memes en omdat het leuk is. En ja, we zijn hier dus voor de opening van... Dat ga ik niet zeggen. Dat zien jullie zo meteen. Misschien heb je de titel al gelezen. Maar, ik ga het wel zeggen. We komen hier voor de Bumper Frogs. Echt leuk. Ik heb er echt zin in. De Bumper Frogs, jongens. Daar is het allemaal begonnen met mij. Daar gaan we ook gewoon in. Maar nu zit ik toch niet van de Rode Baan. En Lars zit achter mij. Hi Lars! Hier links zit niet Lars, maar iemand anders. En Kevin zit voor mij en daarachter zit Kim. Maar wie er zo meteen nog meer bij is, dat zie je zo meteen. Is niemand bij, hè? Ja, we gaan het meemaken. Hey Kevin. Wel gezellig zo. Hallo, remmen. Oh, remt hij niet? Hoe moet je remmen? Nee, klopt, hier remt hij inderdaad niet. Het ding stopt niet. Oh, dat valt me mee. Oh, wat moet Kim zeggen? Niet tegen Kim zeggen, ja. Houdt hij nog? Oh ja! Oh ja! Dit is echt hard. Dit is echt hard. Dit is nog like dit. Nou. Nooit meer. Ja. Ik zeg Kim aan, knal. Ja. Dan komt ze, dan komt ze. Kijk. Mijn oma ging nog sneller dan dit ding. Ging die bij jou hard? Nee. Ook niet, hè? Nou, dit gaat ook voor geen meter. Mensen, we zijn aangekomen bij de Bumper Frogs. Oftewel nu de streetcars. Nou, geen muziek, maar het ziet er wel leuk uit. Ja, hij zag er wel beter uit inderdaad. Maar ik bedoel, dit. Oh, hoe die uit beter uit? Ja, dat zeg ik gewoon. Die vond ik ook beter uitzien. Weet je allemaal spiegels? Voor jezelf zien. Ja, dit is wel een beetje. Kast waar je in zit. Nou. Hoe is dat zo'n bouwput? Nou, leuk. Zeg nou iets. Laten we erin gaan. Ik heb echt zin om in te gaan. Zullen we erin gaan? Let's go. Oh, wel mooi. Kartjes zijn wel mooi. Zijn beter. Ja, de kart is wel mooi, ja. Ik heb echt zin. Nou, daar gaan we. Heb je er zin in, Lars? Ja. Kijk, wij mogen de. Haha, jullie mogen lekker niet. Hier mogen lekker niet, doei! Lars, ik wil er ook in. Gaan we samen. Waar is je Lego daar? Zo mensen, tijdens het instappen van de Bumper Frogs op de street racing was er een jongen in de karretjes die het niet fijn vond dat hij op de camera was. Nou, zoals jullie weten, als je dat mij netjes vertelt, hou ik zoveel mogelijk rekening met je. Maar als je mij op een zo dreigende manier gaat aanspreken... Dan is het voor mij al klaar. Maar alsnog, de eerste keer vroeg hij het op die manier. En toen heb ik alsnog best wel rustig gereageerd. Staat ook op beeld. Ik ga hem niet in beeld laten. Maar dadelijk komt hij in de vlog terug. En dan zal je ook gewoon weer merken dat hij het op zo'n manier zegt. Waardoor ik het echt zat ben dat je me ook een keer boos ziet. Dus wil je nou zien dat ik boos ben? Blijf dan vooral kijken. Want dan zie je het zo meteen. Maar ik laat een stukje er wel in dat hij het eerst heeft gevraagd. En dat ik gewoon rekening met hem wil houden. En dat hij daarna weer terugkomt. Maar dat is op een later moment. Ik zou zeggen, kijk maar even. Nee, hier. Maak je onherkenbaar. Ik maak je onherkenbaar. Ja, niemand ziet je. Niemand ziet je. Vertrouw me, ik doe het vaker. Nou, dit was dus het stukje waar ik het over had. Op de manier waarop hij het zei. Nou, gewoon gesprek klaar. Ik ben niet zo moeilijk. Ik filmde niet.
En ik ging gewoon lekker mijn ritje hervatten. Maar daar komt hij terug. En wat hij daar heeft gedaan, dat leg ik zo meteen weer uit. Ik zou zeggen, geniet nog van de vlog verder. Jezus Christus, mensen. We zitten dus in de bumpervlogs. Ik heb er zin in. Hij is wel leuk, joh. Ga wel sneller. Ga wel een stukje sneller. Oh, zo, tering. Ik ben helemaal kapot gereden. Nou, ik ben er nou... Ik ben er nou klaar mee. Ja, Jezus Christus, Oh, we zitten in de bumperbox, jongens. Ik heb helemaal geen kracht meer. Oh, Zo, mensen, was een poging tot te filmen in de bumperbox. Helaas zat er een paar in die niet wou dat ze ging filmen. Dus, ja. Hey, ik ga er ook gewoon in, hoor. Ga je erin? Er gaan meer mensen in die ouder dan 18 zijn. Ja, een nieuwe busje. Nou mensen, we staan dus hier op een pleintje. Achter de nieuwe botsauto. En hier hebben we dus de matjesglijbaan. En... die matjesglijbaan is heel lang dicht geweest. Ja, is wel open. Dat is toch leuk? Gaan we van de matjesglijbaan. Ja. Leuk hè? Nee. Ja. Daar gaat het niet vanaf hè? Waarom niet? Ga je er ook vanaf? Ja. Ik ga het vloggen. Okay. Maar mensen, als het goed is komt op dit terrein hier een nieuwe achtbaan. Althans, dat hopen we. Ik heb het uit bronnen gehoord. Maar we gaan het zien. Ik zie jullie later weer als we van de glijbaan afgaan. Dag! Is dit de glijbaan? Is dit niet de glijbaan dit? Ik ga eerst wegzakken. Nou jongens, dan gaan we van de glijbaan. Oei! Oh, oh, oh. Leuk, is dit niet de glijbaan? Alvast mijn excuses voor deze hele aparte vlog. Ik ga van hop naar her, ik sla dingen over. Ik heb deze stuk ook in de bumperbox crash. Laten we in de attractie gaan. We gaan naar eten. Eten. We gaan eten, moeten we zo lopen? Oh, we gaan even naar de bumper even een festje vragen. Of maar een festival. Of ze daar een festival gevonden. Nou, we gaan het zien. Ja, klaar, dag, doei. En nog een keer. Hey Lars, ja. Wat heb jij in je hand? Wacht even. Is freeway, hè? Hey Lars, heb ik jou niet opvoeding gegeven? Wat dan? Nou, ik heb drinken met. Niks. Moet je luisteren. Lars gaat ervoor staan. En Lars naar de brei, maar daar ik niet meer. Want hij denkt dus dat zijn kleding droog wordt. Nee. Nou, gaat mij maken. Oh, mag niet meer zeggen. Sorry. Wat duurt het lang? Daar komt hij, daar komt hij. Heel dag Dorit. Nee, zeker niet! Sorry. Oh my god. Zeker niet! Nou mensen, we gaan dus in de waterspin. Ik heb helemaal geen zin in. Wat het is zo jongens, maar... hoe nou misselijk. Zo tering, die knal. Jongen. Au, mijn been, oei. Au, jee. Hij zit zo strak. Dat is pijn. Ah, mijn benen, man. Lieve das. Lieve die. Dit was het. Nou, mensen, we staan dus in de rij van de Wild Wings. We staan hier al 3 uur.
En dat duurt een beetje lang. Ik heb geen zin meer. Ja, dit komt de beveiliging niet voor ons. Ja, dus er wordt een beetje ruzie gemaakt in de attractie. Ik ga het niet filmen. Maar het is een beetje geouwe. Ik wel. Ja, maar kijk. Ja, hij gaat dus beveiliging halen. Ja, maar dit is wel weer uren. Ja, zonder onze tijd. Weet je wat het probleem is? Zij wilde niet naast haar vriend en daarom ging ze hem uitschakelen. Dat zei ze niet. Serieus? Want zij mocht niet naast haar vriend, maar andere mensen mochten wel doen. Daar kan ze niet goed tegen doen. Lijkt heel erg op Myron van Enzo Knol. Ik vind het zo leuk. Kijk eens naar haar. Moet je voor de grap naar haar kijken. Ik lijkt een beetje op Myron. Nou. Nou, gelukkig hebben we nu een bankje. Elke keer als ik een duiner ben, gebeurt er wel weer wat. Iets van gauw. Altijd hetzelfde. Altijd. Ik heb het zo koud. En daar zijn allemaal TikTokkers of zo daarachter. Oh, ook al weg. Oh, zijn al weg. Dan laat maar. Oh, daar. Daar staan ze. Hallo. Staan daar gewoon op het hoekie. Heeft hij iets? Moet je luisteren, ik sta hier al 3 uur. Ja, voor niks. Ik sta hier al 3 uur voor niks te wachten. Wat vinden jullie ervan, jongens? Niet leuk. Niet leuk, hè? Niet leuk. Abonneer en like op dit kanaal. En wat zeggen we dan? Want duim er al is? Leuk. Leuk. En doe een blauw duimpje omhoog. Een blauw duimpje omhoog en abonneer. Ja, en like. En subscribe. Ja. Oh, daar komt nog meer beveiliging. Die Vespa daar dood hier. Oh nee, niet leuk hier. Nou mensen, dit is allemaal gezeik hier. Oh, jongens, jongens, jongens. Die man. Die man. Dit is echt zo'n typische Karin. Nou mensen, hier komt onze vrolijke vriend die we eerder hebben gezien bij de botsauto's. Ik zou zeggen, luister goed. Hey. Ik ging weer op die kant op met die camera. Oh. Ja, weet je, zo is het dan. Ik ben hier in een park. Ik film iedereen en ik heb geen zin om elke keer voor iedereen op te letten. Ik snap dat je er niet op beeld wil, maar wat is er nou? Ik film jou niet. Ik film die man die aan het klappen is, ik film jou niet. Dus je voelt je aangesproken terwijl ik niet film. Ik word nou wel een beetje zat. Ik probeer zoveel mogelijk met je rekening te houden. Hou er ook even rekening met mij dat ik ook gewoon kan filmen, dat ik gewoon mijn werk kan doen. Snap je? Snap het. Dankjewel. Ik ga op je letten. Ik zeg het nog voor de laatste keer. Ik ga voor je letten en verder ga ik niks doen. Ja? Ja, dat heb ik al gezegd tegen je. Ik heb toch een beetje afgesproken, of niet? Ik word er wel een beetje klaar mee elke keer, man. Want dan heb ik gezeik op die camera. Ik heb echt helemaal live van. Hij gaat er ook gewoon niet uit, hè? Blijft hij zitten? Hij blijft zitten. Wat gaan de medewerkers doen dan? Oh, niks. Ze doen niks aan. Nou, daar was hij weer. En dat is ook de laatste keer dat ik hem heb gezien, want hij durft ons daarna helemaal nooit meer aan te spreken. Nou, mooi zo. Opzouten. Dag. Dames en heren, welkom bij de Wildmix. We gaan nog een keer vliegen. Yeah, let's go in de Wildmix. Ja, die andere medewerker moet even naar achter komen. Hij zegt nog ja. Hij zegt nog ja ook. Hoppie. Schat, daar ga ik. Hoppie. Oh nee jongens, we gaan hier missen, ik kan niet meer. Schat! Oh nee! Jongens, ik durf niet zoveel over de kop te gaan, missen. Nou, laat ik gaan. Full speed. Oh my god! Oh my god! Ah! Oh. Misselijk voor het leven, ik wil echt stoppen jongens. Ik ga voor nek. Ik hang. Kevin! Kevin! Oh, yo! Wow, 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 wow. Nou, wat zit er maar op? Oh ja! Nou jongens, ik heb veel rolls om mijn doel gedaan. Oh, we gaan een schoen. Ja. Ook al weg.
Nou, dames en heren, jongens en meisjes. Oh, het regent echt. Oh, nee. Jongens, dit is een leuke groep altijd aan leuk. Altijd als ik met Lars samen ben, gaat het regenen. Oh, dat ja, het regent. Altijd als ik met jou samen ben, gaat het regenen. Lekker en bedoel... nu op dit moment in de Falcon, dat gaat echt pijn doen. Nou, val mee, het is niet zo hard. Ja, wij zijn een keer in Colossus geweest met keiharde regen, dat word je niet vrolijk van. Ik weet niet meer welke. Nou, dit eigenlijk ook niet eigenlijk. Nou, dames en heren, welkom in de Falcon. We gaan zo naar beneden en een val van 40 km per uur. Oh, maar ik hoop het eigenlijk niet. Of zo vrij valt hij nu naar achteren vallen. Ik wil niet naar beneden. Airtime. Oh, nee! Lekker! Ja, echt hè? Eerste bochten. Ja! Oh, ja. Haat dit nog? Nee. Oh, ja. Wow, lekker soepel. Lekker. Hij is op weg. Daar komt de regen. Ja. Weg zijn soepel, mensen. Niks om aan te klagen. Op dat heuveltje, of op een dingetje na de Muttingaar dan. Jezus, ik heb een trein. Wat zeg jij, Typhoon of Falcon? Dan dat. Oké, dat is niet zo gek ook eigenlijk. Nou, zitten we aan de boot. Helemaal geen zin in. Luister, ik wil niet in. Ik wil naar huis. Ik moet hierin. Ik moet bij jou hierin. Maar gelukkig is iedereen niet bang. Maar iedereen gewoon lekker zijn dingetjes naar beneden. Dat denk ik niet. Oh, toch niet? Vet gaaf, man. Oh, jongens, daar gaan we. Nooit verwacht. Dit was veel erger dan de eerste keer. Oh. Ik heb het opgevangen, kijk. Ik kan hierin dat zo wel lekker aan denken. Nou, zitten we dan in de kikkerachtbaan. Zo geen zin in. Vet gaaf! Hij was vet, jongens. Was echt leuk. We zijn nu in de kikkerachtbaan geweest, in Wild Wings en in de waterspin. Ja? Durf je niet? Ik moet toch nieuw in. Maar moet je luisteren, mensen. We komen uit de Wild Wings, uit de kikkerachtbaan en de Falcon en de dat, ja. Maar we hebben heel veel heisa meegemaakt, want er was allemaal ruzie in de wachtrij van de Veldwink. Er was ruzie in de attractie, er werd ruzie gemaakt met mij. En er werd ruzie gemaakt met die kinderen, die jongens die met mij ruzie wilden maken. Moet je luisteren. We zijn er. Jongens, we gaan in de Falcon. En zoals jullie weten, ben ik voor de eerste keer in de Falcon geweest in de vorige vlog. We gaan dus nu nog een keer in de Falcon, voor de tweede keer. Leuk hè? Haalt hij het nog? Nee. Ziep. Gaat ook recht naar boven en recht naar beneden. Binnenkort moet ik de tyfoon doen in Bobby Aland. Nou, we gaan meemaken. Wat? Hey Kevin, jij hebt vast een keertje vastgezet in de Falcon, of niet? Ja, daar. Ja, we gaan meemaken.
Oké, okay, 3 kwartier lang. Hoe voelde het? Vreselijk. Echt waar. Heb je ooit nog ingewerkt? Nee, dat hebben we net gedaan met de... Wat wens je? Botsauto's. Oh ja. Geen bumperfrogs meer. Oh ja. Het is wel een beetje pijn. Vooral naar de bumperfrogs. Hey! Zo mensen, we zijn uit het park, we staan hier in de middle of nowhere in de woonwijk. En ja, ik wil de vlog afsluiten, maar voordat ik de vlog ga afsluiten wil ik eerst even langs bij Kevin's auto. Want jullie kunnen nog die vlog herinneren dat ik mijn oude auto ging inleveren, dat hij zei van... Oh, je auto is niemand zo gek. Kent die vlog, hè? Zo skeer, die komt nu in beeld. Dan zou je denken, dan doe ik even een raampje open, even elektrische ramen, weet je wel. Oh nee! Ik denk dat heel veel mensen niet eens weten wat dit is. En dit is van 19 nog wat, dus die kennen dit niet. Kijk, moet je helemaal draaien zo en dan gaat je raam open. En als je weer dicht wilt doen, dan moet je ook weer helemaal moeite doen. Hele workout om dat ding terug te doen. Nou echt, dat is echt verschrikkelijk. Daarom heb ik elektrische ramen, Quincy. Many months later. De auto kan allemaal. En je hebt ook elektrische ramen zo te zien. Oh, wat leuk. Oh kijk eens, het dropt er bijna uit, maar het gaat wel om het idee. Nou, wat een leuk autootje toch? Quincy, het rijdt. Daarom. Als je hier frontale aanrem hebt, zit stuur in je nek, maar voor de rest is prima toch? Zit je ook op die pook of niet? Ja, natuurlijk zit ik daarop. Nee, maar even genoeg. Even geen grappen, ik ben blij. Even geen grappen, ik vind het echt een leuke auto. He? Ik vind het gewoon een leuke auto voor jou. Ja, perfect toch? Alleen een beetje wennen, geen Peugeot, maar je hebt ervan geleerd. Geen Peugeot meer. Confetti ligt nog steeds achterin. Het is toch verschrikkelijk. Daar moet je de Kevrijdsvlog voor kijken. Heb je de vlog gezien? Nee. Met die confetti? Dat kan zo erg niet. Bloopers. Nou, vlak maar op. Moet je bek houden. Nou, bek houden voor die auto. Kun je leuk doen? Doe maar leuk. Nee, kun je maar... Grapje mensen, we zijn niet zo. Mensen, bedankt dat je hebt gekeken in deze video. Ik wou dus een auto opnemen, maar ik heb dus een nieuwe auto. Maar ja, de camera viel uit. Dus bij deze. Bedankt voor het kijken naar deze video. Ja. Abonneer op Quinka. En abonneer ook op Kim. Oh, wacht. Nee. Zij is van Quinka, want dus hoor je de wasmachine op de achtergrond. Zoals de meesten van jullie weten, wonen wij nu op onszelf. Dus ik ga zo meteen lekker editen aan de vlog. Ik ben nu alles aan het overzetten. En ik heb een auto gewoon thuis maken. De volgende vlog wordt... Ga ik lekker niet zeggen. Oh. Maar dan gaan we volgende week heen. En dan nog wat. Nee, ik kan niet zeggen. Mensen... Kevin heeft eigenlijk al een beetje verraden in zijn vlog. Ja, maar dan moet je Kevin's vlog kijken. Doei. Doei.